onze straat, waar die mooie villa staat, woont een meisje en dat meisje heet Marie. De Bie. Het is een schoonheid en er is geen fantasie. Soms zie ik haar bij de deur en dan krijgt dat kind een kleur. En dat brengt me dan meteen weer in een goed humeur. Haar papa zit goed bij kas, lekker in zijn slappe was. Dat is broodje van de bakker, van de Bie, van de ba, van de bakker. Dat is broodje van de bakker, oh hoe krijg ik het zo voor mekaar. Keek me aan en hij zei toen blijven staan. Zeg, wat heb je met mijn lieve schat Marie gedaan? Sinds ze jou kent laat ze al haar eten staan. Ga een keertje met haar uit en dat kost je dan geen fluit. Als het goed zit dan wordt zij misschien heel gauw je bruid. Dus je kon het slechter doen, want ze erft $1 miljoen.